Heel voorzichtig worden de werken in het depot van het HCL uitpakt. Ze komen uit verschillende musea en archieven. Museum het Rembrandthuis uit Amsterdam liet 9 stukken uit. Ze hadden voor een mooi werken mooi stuurt om de boel in de gaten te houden. Ja, een beetje kijken of het allemaal goed gaat, of het goed wordt uitgepakt en goed wordt opgehangen. Ze zijn heel kostbaar. We hebben wel extra veiligheidsmaatregelen genomen. Normaal is onze expositieruimte goed beveiligd met camerabewaking. Maar een aantal originele tekeningen en etsen die krijgen we dus alleen als we ook zaalbewaking hebben. Dus dat er ook constante supposten in de expositieruimte rondlopen. Je hebt etsen van een paar duizend euro en het loopt zo over de 3 miljoen. Intussen wordt er in de expositie rond de hut werken om de werken op te hingen. De meesten binnen originele Rembrandts. Voor het HCL is het bijzonder om deze tijdelijk in de collectie te hebben. Het is hartstikke spannend natuurlijk dat we nu voor het eerst ook een aantal originele Rembrandts hier aan de muur hebben hangen. We werken natuurlijk altijd met originele archiefstukken en met tekeningen en ook wel schilderijen. Maar dit voelt wel anders hoor, wanneer je een Rembrandt in je hand hebt dan wanneer je een stuk uit eigen collectie hebt. De collectie bestaat vooral uit etsen en tekeningen, maar ook de doopakte, trouwakte en de testamenten van Saskia Uilenburg worden tentoongesteld. Het topstuk komt bij het Grenzer Museum bij. Die is rond 1635 gemaakt, dus we denken dat Rembrandt haar getekend heeft toen ze net bevallen was van hun eerste zoontje. Het is zo'n intiem tafereel eigenlijk. Ik zie hem helemaal voor me zitten, zo op zijn stoel. En zij zit in bed, is wat met de dagelijkse dingetjes bezig. Rust wat uit, denk ik, en hij legt dat vast. Van nu en al de tentoonstelling Kleer van Publiek. Vreed wordt er in het HCL nog een expositie openen. Daar hing je dan 32 werken van Frieske kunstenaars die het haar inspireren lieten had door Saskia, de muze van Rembrandt.